Van boom tot botter is het verhaal van een wonderlijke prestatie. Een prestatie die eigenlijk niet meer past in deze tijd van plastic jachten en kunststof touwwerk. Het is het verhaal van Willem Vos, een scheepsbouwer die in hout blijft geloven en in stoere oud-Hollandse schepen. Ooit is gebouwd door een nu bijna vergeten en uitgestorven geslacht. Vandaar ook dat dit verhaal begint in het vissersdorpje Spakenburg. In het haventje liggen nog een paar botters, liefdevol gerestaureerd als monumenten van het verleden, toen honderden van deze houten zeilschepen op de Zuiderzee visten. Ze varen nog, deze botters, maar de laatste werden een halve eeuw geleden gebouwd. En daarmee kwam ook een eind aan een scheepsbouwtraditie van honderden jaren. Voor Wim Vos is houten scheepsbouw geen traditie en nog minder een verloren zaak. Na 2 jaar rekenen en tekenen kwam hij tot het besluit: wat toen kon, kan nu ook. Een nieuwe botter bouwen, een nieuw houten zeilschip. Wim Vos timmert wel, maar niet graag aan de weg. Hij verkoopt wat hij bezit en begint in een klein dorpje in Friesland aan de bouw van zijn levenswerk. In een schuur worden de zware spanten gezaagd, manshoog en 20 centimeter dik, de ribbenconstructie van de botter. Zijn vrouw helpt daarbij. In augustus 1976 wordt een van de laatste spanten op zijn plaats gezet. De houten botter, 13,5 meter lang, krijgt al een beetje zijn vorm. De ark van Noach, zeggen de omwonenden, want midden in het Friese landschap torent de botter boven de werkplaats uit. Maar Willem Vos bouwt volgens een vastomlijnd plan. Als je dus eerst de huid maakt, dan moet je met allerlei kunst en vliegwerk die huid in de lucht hangen. Terwijl als je de spant hebt, dat is, het is eigenlijk precies zoals een huis. Je gaat ook niet met de dakpannen beginnen. En dan proberen daar een huis onder te bouwen. Dat is precies met het schip ook zo. Je maakt eerst de constructie en dan de huid dus eigenlijk. Maar vroeger dorsten ze dat niet aan, of durfden ze dat niet aan, omdat ze dus meer alles op het oog timmerden. Ze hadden geen uitslagen, ze hadden geen tekeningen, alles werd met mallen en op het oog getimmerd. En naarmate het schip vorderde, werd er dus een plank naar buiten gedraaid. En dat is natuurlijk hiermee niet mogelijk. Je hebt een model en die spanten die staan erin en er is niets meer tijdens de bouw aan te veranderen. Het gezin moet ook leven. En daarom bouwt Wim Vos behalve grote ook kleine botters, modellen voor de verkoop. Vakmanschap in miniatuur.
als je dus op een ambachtsschool gezeten hebt, is nou ja, dan kun je evengoed nog wel wat worden. Hè? Dat is dan niet helemaal hopeloos. Maar het is eigenlijk juist heel goed. En vaak is een ambacht ook veel leuker om te doen. Hè? Je bent in beweging en je maakt iets. Ja, het is veel... er zit een hoop in, vind ik persoonlijk dus. Het geeft een hele kick als je weer eens iets gemaakt hebt. En je ziet dat het klaar is en het vaart. Of het wordt ergens op de kast gezet, zoals dit model. Dan geeft het toch een hele... Ja, dat is toch wel erg leuk. En nu begint dat dus gelukkig te veranderen. Men ziet in dus dat een ambacht toch ontzettend moeilijk is. En dat het niet zomaar 1, 2, 3 geleerd kan worden. Maar je moet niet vergeten, vroeger waren er honderden van deze schepen. En door de massa namen de mensen gewoon maar aan dat het heel eenvoudig was. Hè. Toen had je 1 dokter en je had 800 scheepstimmerlieden. En dan begrijp je wel dat die dokter was toen veel unieker dan die scheepstimmerman. En nu is dat omgekeerd. Nu hebben we 800 dokters met 1 scheepstimmerman. En nu is dat wel veranderd. En men is eigenlijk vol lof over wat er dus vroeger gepresteerd werd. En er is gelukkig weer door allerlei verenigingen wordt er dus weer aan gewerkt om dat weer een beetje te herstellen. Als je dus ziet, als je een houten schip ziet varen en de belangstelling daarvoor, die is altijd veel groter als een stalen schip. Er is echt momenteel een groeiende belangstelling. En dat merk ik ook met modellen. Vroeger konden wij het zout in de pappen niet mee verdienen. Dan moest je dat doen 's winters. En dan mocht je blij wezen als er eens iemand eens een keer een paar honderd gulden voor wou geven. Maar nu is het werkelijk, wordt het heel, heel erg gewaardeerd. Sommige mensen hebben nog liever een mooi scheepsmodel als bijvoorbeeld een schilderij. Herfst 1976. De spantenconstructie van het schip is klaar. In het Weidse polderland, waar het altijd waait, worden de eerste dekdelen vastgeschroefd. Met de bouw van de botten groeit ook de bewondering van de omwonenden. Douwe wordt een vaste bezoeker. Hoi Douwe. Mooi weer, joh, maar weer. Ja, zeker mooi weer. Je moet toch van onderen beginnen, niet? Ja. Het woord moet toch van onderen eerst deze. Wie begint nog bouwen in de hemel te timmeren? Ja. Die Hollanders, dat beleven je wat mee. Ja, raar volk man. Maar ze kennen al wat. Zal we nog even een stukje afzagen? Ja, hij blijft zo ook wel dreven. Wat jij? Hij blijft zo ook wel dreven. Ja. Dus die houdt meer in het net. Alleen al in de aankoop van het hout heeft Willem al zijn geld gestoken. Wat bezielt iemand om zomaar een houten schip van dergelijke afmetingen te gaan bouwen? Ik heb dit eigenlijk al jarenlang eens een keer echt een botter willen bouwen. Hè? Omdat die schepen die fascineerden me dus. En omdat iedereen zegt het is onmogelijk en het bestaat niet meer. En dan denk je bij je, nou wat ze vroeger dus gedaan hebben met hun handen. Dat moet toch nu zeker mogelijk zijn met al onze machines die we dus ter beschikking hebben voor de houtbewerkingen. Hè? En je ziet het resultaat is er dus. Hè? Het is mogelijk. Hè? Hoe lang denk je erover te doen? Nou, vroeger deed ze dus een week of 8, 9 over met een man of 4. En ik denk er dus over te doen een maand of 7 alleen. Vooral omdat je dus alleen vaak nog wel eens om de dingen heen draait. Je denkt, nou dat komt morgen wel. Dat bekijk ik vandaag eventjes. Want dan heb je het eind wel eens in de bek. Hè? Als je een hele dag bezig bent geweest met dit zware houten stoeien, dan zeg je, nou dat moet morgen maar gebeuren. In het Friese land lijkt het of de tijd heeft stilgestaan. Het wonderlijke kerkje van Sint-Jacobi-parochie kijkt neer op een scheepstimmerman die niet alleen zijn vakmanschap wil bewijzen, maar die ook gelooft in de toekomst van dit vak. Wim Vos, 36 jaar, is via bouwvakker en bootsman op de Wilde Vaart in het vak van scheepstimmerman beland.
Eerst op een jachtwerf, later voor zichzelf. Na wat experimenten en een financiële strop besloot hij het anders te gaan doen. Geen luxe jachten, maar houten schepen volgens een oude traditie. Het dorp Sint-Jacobi-parochie, midden in de polder, kreeg er opeens een scheepswerf bij en een scheepsbouwer. Wim Vos is een voorstander van kleinschaligheid. Niet alleen vanwege zijn modelbouw, maar ook in de opzet van zijn eenmansbedrijf. Vakmanschap en plezier in het werk moeten volgens hem ook in deze tijd kunnen samengaan. En dat kan bijna al niet meer in de Nederlandse jachtbouw, die om te kunnen blijven concurreren steeds grootschaliger moet worden aangepakt. In een bedrijfje als dat van Wim Vos hoeft weinig te worden geïnvesteerd, dus is het minder kwetsbaar. Wat goed elektrisch en handgereedschap en je bouwt, natuurlijk plus de nodige vakkennis, een schip, of het nu groot of klein is. De oude scheepsbouwers brandden vroeger de huidplanken met bossen riet om ze pas te maken tegen de romp. Dat had als nadeel dat je alleen de onderkant van de plank kon verhitten. Tegenwoordig, met een brander, gaat het heel wat vlugger. Al is de hulp van Wilm zijn vrouw, Mada, bij dit soort werk onontbeerlijk. Nou is het goed zo met het heet water, Theo. Dat als je het met koud water zou doen, dan moet je met die brander dat koude water heet maken. En nu is het al heet. Zo. Zo. Hup. Kun jij er een tang bij zetten? Waar? Hier? Jij hem houden zo? Ja? Nee, maar dan schiet hij hier terug. Hou jij hem daar even daar. Ja. Moet eens even kijken hoe ik dat nou het beste kan doen. Mooi, maar dat. Zo. Als je kan hem een beetje optillen, want anders gaat het helemaal. Je wordt moe natuurlijk. Spierballen begeven. Domme kracht. Moet ik nu nog optillen gaan? Nee, je moet hem eventjes zo houden. Want het gaat helemaal niet goed, maar dat kunnen we niet zeggen. Ho. Even daar. Op 1 juni 1977 wordt de laatste huidgang van de botter ingeklemd en vastgeschroefd. De romp is dicht.
Nou, een heel stuk. Ja? Ja. Een mast is de kroon op een zeilschip. Eind juli is hij klaar, 13 meter lang, met een diameter van 30 centimeter in de voet en geschaafd uit buigzaam vet grenenhout. Zo, nou gaat hij er bovenop. 1073. Even opschrijven. Dan kunnen we meteen die zeilmaker bellen. 1073. Herfst 1977. Terug in Spakenburg, de bakermat van de oude visbotters. Zeilmaker Van der Schuur legt de laatste hand aan het grootzeil van Willems botter. Zeilmaken is een vak apart, dat teruggrijpt op generaties ambachtelijke kennis en inzicht in de krachten van wind en zeildoek. Voor die vissersschepen heeft Van der Schuur vroeger honderden zeilen gemaakt. Dankzij de hernieuwde belangstelling voor de oud-Hollandse schepen kon dit specifieke ambt blijven voortbestaan. Gelukkig maar, want alleen de Nederlandse zeilmaker kan juist die bolling in de zeilen snijden die een botter of tjalk zijn snelheid geeft. Dit is het andere als plank, hè? Ja. Je moest al die motoren maar weer overboord gooien en maar weer een zeil erop zetten. Hè? Ja, dan weer een hoop werk en ja, dat komt wel weer terug hoor. Vooral als ze zo'n mooie lap zeil zien hangen, dan wil iedereen een zeil hebben in plaats van een motor. Hè? Zo is dat. Zo'n ding stinkt. Weet je, en je hebt ook nog eens een vrije dag hè, met wind. Want als er geen wind is, dan heb je een vrije dag. Ja. Verplichte snipperdag. De botter is zeilklaar, dat wil zeggen het model. Wim en zijn vrouw leggen de laatste hand aan de tuigage. Je kan varen. Je kan zijn baas weer blij maken. Zo. Nou, de grote nog, hè? Nou, de grote nog, ja. Als we daar eerst maar weer zo ver mee zijn, hè. Zo, mensen. Tweede. Ja. Dat is mooi. Ja. ...27 augustus 1977 gaat de geschiedenis in als de dag waarop de eerste en waarschijnlijk ook de laatste botter van Sint-Jacobi-parochie uit het volle koren wordt getild om naar zijn natte element te worden overgebracht. Voor de inwoners van het dorp een spektakelstuk. Voor Willem en zijn vrouw het uur van de waarheid. Zal het schip de krachtproef doorstaan?
En dan moet die dikker, als het daar moet nog weg. Hij markeerde, want die zijn achter ons. Ja. Ga je hem onder hebben hoor, Harry. Ja, is goed. Het wonderlijke kerkje van Sint-Jacobi-parochie kijkt nu neer op een nog wonderlijker stoet die onder haar voorbij trekt. Een 13 ton zwaar houten vissersschip op wielen, geëscorteerd door politie en een rij van belangstellenden. 13 ton eikenhout bestemd om te varen, dwars door het Friese beeld op weg naar Harlingen. Even aanhouden jongens. Dan zullen we hem even dopen hè. Ja, een beetje schranken dat ze erbij kunnen komen hè. Ik kan er wel bij trekken. Harry, kun jij even een beetje vieren? Laat jij nog los, trekken we daarom. Ja. Maar is Helene? Helentje. Je pakt hem zo en dan zo hard als je kan hè. Ja. Ik doop u constanter. Hoe het voor? Nou, keurig hè? Op die zonnige augustusdag in 1977 zakt in de haven van Harlingen voor het eerst na bijna een halve eeuw een stoere houten botter in het water. 13,5 meter lang, 4 meter breed, in 10 maanden gebouwd door een zonderling die wilde bewijzen dat de houten scheepsbouw in Nederland nog een toekomst heeft. Welnu, het bewijs dat het kan is geleverd. Bijna 40 kubieke meter eiken is verwerkt in een schip dat anno 1977 geschiedenis schrijft in de vaderlandse scheepsbouwkunst. Een nuchtere constatering die aan de emotie van een unieke menselijke prestatie voorbij gaat. Nou Wil, daar ligt hij. Hij drijft hè? Ja, nou hij drijft nog steeds. Mooi gezicht hè? Ja, prachtig hè? Het is een tijd geleden dat er weer zo'n botter te water werd gelaten. Ja, dat is 15 jaar geleden hè, dat er een nieuwe botter te water werd gelaten. Ja. Wat wil je met deze gaan doen Wil? Nou, ik wil dus hiermee gaan verhuren. Dus mensen gaan varen, hè, vooral jonge mensen dus, vakanties. Hè, een soort zeilvakanties en dat soort dingen. Hè. Watersport. Douwe! Douwe! Hoe is het met de lekkerij? Goed zo. Goed zo droog hoor. Goed. Wie kan een botter beter op zijn kwaliteiten beoordelen dan een oud visserman? Jan van Peet Aaltje, geboren Jan Perenboom van Marken, voer bij zijn vader op de botter. Voor hem was het een historisch moment, waard om in historisch visserskostuum te worden beleefd. En ik heb vroeger dus bij mijn vader op de botter gevaren. Ik vind het een grootste dag vandaag. Ja. Want ik had nooit gedacht dat ik ooit nog eens op een splinternieuwe botter zou varen.
Nou, ik vind uw prestatie fantastisch. Nou, het timmeren is me dus het is een hele klus, maar ik ga dus nu vandaag varen. En Ja. nou, ik ben blij dat u aan boord bent eerlijk gezegd. Want, Nou, ik ben blij ook dat ik uitgenodigd ben hier, want Ja. dat ik dat mag beleven. nou, ik ben erg blij, want zo zeker als ik was met bouwen, voel ik me toch niet zo zeker als schipper. Ja, dus eigenlijk, hè. Weer heel wat anders natuurlijk. Ja, Hè? dat is natuurlijk niet hetzelfde. Nee. Dan doen we zijn hand over aan. De mist trekt op, dus er kan gevaren worden. Omdat er geen motor aan boord is, moet, net zoals vroeger, op het zeil de haven uit worden gemanoeuvreerd. Ah, dat is een mooie fok. Zo. Als jij nou even invalt, hè? Ja. Zo, ja. Zo. Ja, dat doen we ze dan beleggen, hè? Ja, ja. Ja, de kunst. Zie, dat ertussen. Ja. Dan gaat hij dus niet los. Nee, nee, die kleept hij zichzelf En als vast. je dan later, wat hoor je? Zie, Ja, ja. dat is eigenlijk de clue ervan, hè? Ja. Zo. Ik ga nog even bovenaan, Lai. Ik wil een beetje vaart geven. Ja, jongens. Een schip vaart uit. Een scheepstimmerman heeft zijn geld, zijn kennis en zijn bezetenheid in een ideaal gestoken. Een ideaal waar ambachtelijke traditie en gevoel voor schoonheid samengaan. Een ideaal ook dat in geld omgerekend moeilijk voor een enkeling is weggelegd. Want nuchter berekend zou zo'n schip toch al gauw een 1,5 ton moeten kosten. Maar daar is de bouwer in principe ook niet van uitgegaan. Ook verhuur is een mogelijkheid, zodat meer mensen kunnen kennismaken met een brokje scheepsbouwkunst dat in ons polyester-tijdperk niet verloren mag gaan. Botte die zat fantastisch. Nou, daar ben ik erg blij mee. Hij is dus hij is ook niet vreed op zijn roer bij de wind of zo, niet waar? Nee, nee. En bij de wind draait hij ook goed door de wind. Want dat wil met een botter ook nog wel eens, niet waar? Ja, Dat ja. het moeilijk door de wind te krijgen is. Ja. Maar dat heb ik dus ook niet gemerkt. Nee, nee. Want dan zal ik met licht roer geven, niet waar, ging hij door de wind. Prachtig. Er zijn dus nog een paar dingen die waar ik dus nog wel wil zeggen, die waar, ja, onder andere zoals de Dirk, er moet een klaploper in. Ja, ja. Een pluim van een oud visserman is meer waard dan een gouden medaille. Voor Wim Vos, de jongen die maar naar de ambachtschool moest omdat hij niet kon leren, komt er nog iets anders bij. De hoop dat met het tastbare bewijs van dit schip het pure ambacht in Nederland weer wat meer waardering gaat krijgen in de toekomst. Niet als een soort hang naar het verleden, maar als een zinvolle bijdrage aan een maatschappij waarin al te veel van deze ambachten door onze drang naar automatisering zijn Dat gesneuveld. je werkelijk versteld van je werk. Nou, dan ben ik... Ja. Ik vind het ook leuk dat u even mee geweest bent vandaag. Want daar heb ik ook nog weer het een en ander van opgestoken Ja. natuurlijk. Hè? Ja. Ja. Ja, Want ik ja, ben een schip eigenlijk in elkaar spijkeren is nog niet altijd een schip varen Nee, natuurlijk. nee, Hè? nee, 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 Ja. nee. En Kijk, ik varen bedoel, is een vak, Willem. Ja.
Ja. En zo is het met alles. Ja, zo is het altijd geweest. Het is een combinatie van bouwen en varen natuurlijk. Nou,